Voor het eerst sinds 12 jaar ben ik neergestreken in Rensburg op het Kielkanaal. Nou, dat is sowieso wel bijzonder. En daar lig ik dan, neus in, gepakt tussen allerlei andere boten. Kop zijn aangekakt hoor, die madame. Nou, hé! Hey. Kom op! Loop eens een beetje door, ja? Hé! Hey. Wat verdikke me! Ik doe weer eeuwigheid met jou, kom op! Hé! Hey. Kom! Nou, hup! Kom op! Hup! Nou! Hé, duurt toch maar lang zeg met jou! Kom op! En dit gebeurt er als er schepen het kanaal passeren. En nou was dit nog maar een kleintje. Maar gisteren ramde ik echt tegen de kant aan. Gelukkig zaten er genoeg vendors tussen, ik ben hier al een beetje bekend. En zo liggen we weer in de sluis bij Brunsbüttel. En er gaat wat verkeer door die sluis heen hoor. Dit is een klein haventje vlak voor de sluisingang. Hé, is dat? Hé, is dat met jou? Hé, hé. Zijn toch wel bootjes ook, hè? Jongen. Je kan hier nog een lekker hapje eten ook. Ik denk dat ik dat zomaar ga doen. En Simba is de showstopper hier. Iedereen die moet Simba zien. Die denkt, wat is dat nou voor een monster? Hey. Zo, we zijn om 10 uur vertrokken uit Brunsbüttel met hoogwater en varen nu in de richting van Helgoland. Nou zullen we, als het mee zit, vanavond rond een uur of 9, 10 uur aankomen. De wind is oost, komt pal van achter. Het is momenteel nog wind 2-3. Ik verwacht dat de wind nog wel gaat aantrekken tot 4. De stroom hebben we aardig mee momenteel, dus dat schiet wel op. Maar dat houden we niet eeuwig vol, want na 6 uur is dat feest ook weer voorbij. En ik heb een 11 uur trip voor de ploeg, dus we zien het wel. De dag begon weer zo lekker. En altijd op het laatste stuk dan gaan de elementen het weer moeilijk maken. Ondanks dat de wind toch nog maar op einde 3 blijft steken, zijn de golven behoorlijk toegenomen. Het is weer vervelend, het lijkt weer een beetje op rodeo rijden. Maar ja, we zullen nog een uurtje of 3 door moeten voordat we op Helgoland zijn. Dus we gaan het beleven.
En zo lig je hier in Helgoland. 1, 2, 3, 4, 5 boten op een rij. En ik lig op de tweede van de vijfde. En morgenochtend om 8 uur vaar ik weg. Kan je je voorstellen wat dat dan ongeveer voor een spektakel is. Vanmorgen om 8 uur vertrokken van Helgoland. En ja, eenmaal buiten Gaats was het weer bar en boos. Ik had al gezien dat de wind toch een beetje te scherp was voor de Asmara, dus ik heb de koers wat moeten verleggen. Maar ik heb de bazaan erop gezet, zoals je net ziet. En degene die had ik getrimd opgezet, die heb ik net wat verder uitgerold weer. Het was bar en boos. De ene beuk na de andere kreeg ik van de zijkant te verduren. Dus, maar goed, het is nu weer, het was windkracht 5 en het is nu afgezakt naar 3 weer. Dat was wel de voorspelling. En ik heb een wat ruimere koers, dus dat vaart ook wat rustiger. Alhoewel die nog wel lekker rolt. Verwachte aankomsttijd voor Noorderney is rond 1800. Dus we gaan beleven. Op een mooie zomerdag. Noorderney. En zo lig ik op het getij. Het stroomt hier dus behoorlijk. Maar ja, met 20 meter ankerketting moet ik het toch wel lukken. Altijd weer spannend als je over een wandtij vaart en je jezelf niet droog kunt vallen. Hier staan dus de boompjes, wat een stompe markering is. En die moet je aan stuurboord houden. En ik vaar nu op, even kijken, 1,90 meter water onder de kiel. Het is 30 minuten voor hoogwater. En dat betekent dat er 2,70 meter water bijgekomen is. Normaal valt dit dus in zijn geheel droog. En hier nog even een blik zoals het op de kaart eruit ziet. Al het groene om me heen, dat valt bij laagwater normaal droog. En de boompjes die markeren dus met die zwarte staakjes. Nou, dit is dus weer het laatste deel van van het wandtij. Want hier zien we alweer de eerste rode boei. Ik ben zojuist tussen de eilanden Borkum en Juist uitgekropen na het vaart over het wandtij. En we gaan bij de boei hier links, gaan we linksaf richting Lauwersoog. De wind is nog maar 3 en ik heb een pal van achteren, dus het grote zware zeil staat meer te wapperen dan dat het nog enigszins helpt. Maar als we straks koers gaan veranderen, gaat het wel beter. Nog 5 mijl, dan draai ik de Geul in bij Schiermonnikoog. Dan nog een uur naar Poort Lauwersoog. En dan vind ik het wel weer mooi geweest. Dan heb ik er weer 11 uur op zitten. Over 3 kwartier gaan we hier bakboord uit de Geul van Schiermonnikoog in. En ja, dan zijn we weer thuis.
Automarker inbound Schiermonnikoog.